Pier en Marieke joggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. 40 ijskoos. Pier en Marieke binnen nog op vakantie op het Ameloon. Ze binnen moa's al betiet wekker, want het is joet een heel speciale dag. Je meid is joetje, hè? Ja, hij wordt op een kop al 40 hier. Zullen we zien of ze al wekker binnen? Oké. Ze kroepen tot de Lietse tinten uit en stenen nou voor de grote bungalowtinten dat hij de mem en Lietse Lies in sliepen. De tinten is nog dicht en het is er volslijn stil. Ze sliepen nog. Hé, Pier. Zullen we de tint versieren? Van je meid? Hoe was dat man? Sst. Waarom is niet bij ons? Nou, mijn bloemen is er. Ik heb wel bloemen plukken en een slingers van meidje. Ja, goed idee. Ze versieren de tinten met bloemen uit de bloembak bij de ingang van de campingwaai. Zo. En daar weer. Zo. Als Pier zijn huid in yellowe letter de tent iepenritst, weet er net wat een shot. Hé? De hele voorkant hing het vol met blommenslingers. Wat zullen we nou beleven? Mem, kom hier eens. Moest hier eens zien. Waar zou de dien haar vannacht? Nou, is dit een pracht. Oh, dit is voor die Jerry verzels. Nou, om waar hebben wij dit te danken? Die bloemen komen me wel bekend voor ons. Oh, wat heb ik die al keer schoen? Hé, Pier en Marieke. Word eens wekker. Oh, je hem had een kleine loon, zag ik. Of weet hij hem hier meer van misschien? Lokwenske, maar hij zien je. Hiep hiep hoera! Hoera! Hiep hiep hoera! Hoera! Gefeliciteerd! Oh, dank u wel, jongens. Kom hier eens. Je krijgt een tuut en een ijsko. Yes! Ja, ik ga je nou zo gauw net wat lekkers om te trakteren. Maar ik beloof het, Jim. Wat mij feliciteert, krijgt een tuut en een ijsko. Ik word op les maar 1 keer 40. Dan zullen we het vieren, ek. Ha! Een tut en een ijsko. Gaan we naar het strand, Joet? Ja, het wordt een warme dag. Wij kennen de hele dag wel naar het strand. Hoi, hoi! Yes! Als ze een skofke letter om het stroom lezen, zaait Pier zijn huid in een... Pier, kom hier eens. Zo, daar bij het paviljoen kist ijs krijgen. Maar Jim even een hele dikke ijsko helje. Maar dat hier komen zijn, wat mij feliciteert, krijgt een tuut en een ijsko. Nou, de tuut ga je mal aan, maar de ijsko nog net. Geef maar gauw. Wacht je even. Ja, dan krijg ik drek hier. Ik had die hek feliciteerd. Ja, Nou, jou die jongen maar wat extra hield mooi. ja oké. Has gelijk. Je Pier, neem de hele beurs van mij. Als Pier en Marieke bij het ijsloket de ijskoos kochten, rint er krekt een vrouw langs met 2 Lietse been. De been joggen begeerig naar de ijskoos en vreeg je de mem of zij ook in haar maaien. Maar de vrouw had geen yield bij haar. Oh. Dat vindt Marieke sneu. Maar dan kreeg het Pier een idee. Woon je hem echt graag zo'n lekkere ijsko, ha, jongens? Ja. Nou, dat kan wel. Ja. Weet je hem wat je hem dwaam hadden? En jou ook, mevrouw? Of wat met Zo, me? Nou ja. die man daar, bij het groene wienskerm, die viert zijn jetje joet. Als je hem die feliciteren, krijg je hem een tuut en een ijsko. Had er zijn? Oh, doe Pier, het kan het. Jawel, Jer. Gewoon dwaan. Doe maar, ga er maar heen en feliciteer hem maar. Ga wij ook die in. Echt weer? Hier? Echt weer. Doe nou maar. Kom, mem, kom nou. Of wat mem net? Nou ja. Was het zo makkelijk niet? Nou, dit is dus maar een grap van haar. Pier en Marieke bleven bij het ijsloket staan. Ze zag hoe de vrouw maar de been uit het wienskerm rint en hoe ze Pier zijn huid een hoorn jouwen. Het wordt het eventjes,
Maar dan zjoegen ze dat de bern een tuut krijgen en de vrouw ook. Bingo! Hij had zijn tut, joh. Dat is chill, Pier. Ja, vanzelfs. Hij mast wel. Sjoch, daar komen ze al. Wij mochten nek een ijsko. Ja, maar mocht ik in ijs komen? Oké, zis het maar. Hok voor is. Ik betel je wel. Als de vrouw maar de bern aanzet is, lekker smikkeljend door het ijs, komen er een paar giegeljende famkes omrin. Ze blijven bij Pier staan. Trakteerst op iets? ijskoos? Ik en net. Us huid. Die man daar bij het groene wienscherm. Feliciteren maar. Hij wordt joord 40 jaar. Oké. Maar Pier ken het wel. Zitten wel zo volle geld in die bus. Genoeg. Het is blijkbaar gauw bekend op het stroom dat er gratis ijskoos te krijgen binnen, want er komen heel tijd meer bern omdraven. Het wordt zo druk bij het ijsloket dat Marieke de bern op het laatst al een noemerjaar mat en in een riege opstelt. En Pier bestelt maar toch een keer het ijskoos onder de beurs haast leeg is. Dan kan er nog krekt in betel je voor Simem, voor Lietse Lies en een hele dikke nier van zijn huid. Maar de laatste ijskoos zetten Pier en Marieke waarom naar het groene wienscherm. Zo, daar beginnen we eindelijk met de bestelling. Jammy gauw mijn bus maar weer om, want die zal aardig lichter worden wezen. Alsjeblieft. Pier, jongen. Wat best een apenkop. Hij het hier zelf zijn. Ja, en ik vond het echt wel een goeie grap. Maar het had mij raar wat kosten. Had ik het goed telt had, wel 40 ijskoos. Dat je hem krijgen, je het niet meer. In het niet. We halen genoeg kregen. Een heleboel. Wat dan? Wat ga je hem dan krijgen? Een heleboel naar je vrienden. Ja.